Welkom weer terug, lieve kijkers. We gaan vandaag verder met het maken van onze rok. En al eerder heeft u gezien het patroon tekenen op schaal. En daarna hebben we het op ware grootte getekend. We hebben het patroon overgetrokken, op stof gelegd, geknipt hebben we. En we kunnen nu daadwerkelijk alle spelden ervan afhalen. En we kunnen beginnen met het naaien van onze rok. We hebben hier tailleband. Die zet ik apart. Ik heb voorpand van mijn rok. Hier is de voering. Die zit eraan vast. Deze zet ik ook even apart. En hier heb ik achterpand bij me. We gaan nu alle spelden weghalen. Ik kopieer gelijk alle onderdelen. En wat ik dan doe, u kunt gewoon meekijken. Zoals u ziet heb ik ook speldjes los van mijn patroon. Ik ga mijn patroon weghalen van stof. Maar wat ik dan eerst doe, zijn de speldjes van patroonpapier weghalen. En die speld ik op mijn stof. Ik neem gelijk mijn voeringsstof mee. Dan hebben we het papier nu los van onze stof. Deze hadden we al gedaan. En als het goed is, was deze ook al hier opgespeld. Dit is je voeringsstof. Deze ook. Controleer het een keer voordat je je patroonpapier weghaalt. En wat ik nu doe, ik ga hem hier ook aan de zijkant, ga ik mijn patroonpapier losmaken. Ik haal mijn spelden van mijn patroonpapier en ik speld hem wel vast aan mijn stof. Dus deze kan los. Hier hebben we nog 2 spelden, die ga ik ook weghalen. Ik wil nu mijn patroonpapier gewoon weg hebben. Die is ook. En heel voorzichtig, scheur hem niet. En die kan je weer gebruiken. En kijk, hier zit die ook vast. Als je wil kan je hier ook nog je maten opschrijven. Nu hebben we hier de speldjes op vastgezet. En ik wil nu mijn voering ook los hebben van bovenstof. En bovenstof is je zichtbare stof. Wat je dan doet, kijk maar gewoon weer mee. Hier heb je een speld. En ik wil hem hier ook hebben. Oh, genoeg speldjes nemen en los van je bovenstof speld je hem alleen op je voering. Want je kopieert hem nu. Voorheen werd het kopiëren gedaan door middel van rijgen. Maar dat kost heel veel tijd. Dus ik heb nu ook hier speldjes gedaan. Los van mijn bovenstof. Alleen mijn voering. Wat je dan doet, zijn de speldjes van je bovenstof. Haal je eruit en plaats hem gewoon weer terug. Op je bovenstof alleen. Weer deze. Ik haal hem weer terug en ik zet hem hier vast. Dus los en weer terug hier. En dan heb je al een deel van je stof los. Dit zijn de koepnaden, die wil ik ook hier hebben op mijn voering. Wat je dan doet, hetzelfde principe is niet op je bovenstof, alleen je voering. Hier ook, alleen voering. Ik zal heel vaak herhalen, neem het mij niet kwalijk.
Wat ik nu doe, kijk, als ik deze zo laat zitten, dan kom ik niet meer hier. Dus wat je nu doet, is deze bovenste speld, wat op je bovenstof is, losmaken van je voering, wel terugplaatsen op je bovenstof. Hier ook hetzelfde, want ik wil hem los hebben. En zo ga je verder met alle andere koepnaden. Als je er een handigheid in krijgt, dan heb je zo een rok getekend en draagbaar gemaakt. Midden-achter hebben we gedaan van je bovenstof, van je voering, je koepnaad heb je hier ook en heb je hier ook. En we willen de zijnaden ook gedaan hebben. En zo ga je verder. Als u wilt, mag u gaan rijgen. Ik doe het niet. En nu heb je je bovenstof los van je voering. Maar hier heb je natuurlijk weer 2 delen. En je wil die delen, die koepnaden, wil je ook aan de andere kant hebben. En de zijnaden ook. Je middenachter kan je zo laten. Ik laat u zo zien waarom. Draai hem om. En ik ga hier mijn speldjes overbrengen. Los van het andere deel. En hier ook. Weten we waar we moeten zijn straks. En nu heb ik hem hier over gezet. Ik ga deze losmaken. Dit is los, alleen je koepnaad nog niet. Die gaan we ook hier kopiëren. Ik kan er nu wat makkelijker bij. En ik kan hier weer niet verder. Wat je dan doet, deze alvast losmaken. En dan kan je hier ook doen. En deze maak je los. Plaats hem weer terug. En nu hebben we 1 koepnaad gedaan. Gekopieerd ook aan de andere kant. En nu willen we deze ook gedaan hebben. Weer hetzelfde. Ik ga hem zo voor u vooruit spoelen. Dan hoeft u dat niet te doen. En hebben we gedaan. En deze doen we weer los en weer terug. En dat ga je doen met al je panden. We hebben nu alle onderdelen van een rok hebben we los van elkaar gehaald. En dat met behulp van spelden hebben we het gekopieerd. En wat je nu kan doen is de voorpand en achterpand aan elkaar bevestigen. Wederom weer met hulp van je kopspelden. Voorpand heeft geen naad, dus dan weet je dat dat je voorpand is. En anders schrijf je dat of markeer je dat met een stofkrijt. Onderkant van je rok netjes op elkaar en zijnaden. Want we hadden, voor de naden hadden we hetzelfde aantal centimeters genomen voor en achterpand. We gaan zo spelden. Want als we straks gaan naaien, dan komt dit rechts. En deze meeste stof komt dan aan de linkerkant. Tijdens het stikken laat ik u zien waarom. Hier ook. Deze zetten we op elkaar vast. We gaan straks dus zo stikken. We hebben aan deze kant hebben we ook kopspelden gebruikt. Die gaan we weghalen. Het gevaar is dat je het vergeet tijdens het stikken. En dan is je naald stuk van je naaimachine. Dus we hebben nu 1 deel hebben we vastgezet voor en achterpand. Ik draai deze om. Want straks gaan we zo stikken. Weer panden op elkaar. De zijnaden op elkaar.
gebruik gewoon deze speld. En hier onderkant voel ik ook een speldje. Dan nog een extra speld gebruiken. Ik hoop dat het bij u ook mooi uitkomt. Dat voor- en achterpand de naden goed op elkaar aansluiten. We hebben zo de spelden vastgespeld aan je stof. En deze kunnen we nu weghalen. Die is weg. Voor- en achterpand is op elkaar gespeld. En dit is midden achter. Die hebben we ook vastgespeld. Hadden we al eerder gedaan. Wat je nu kan doen is je koepnaden zo vastspelden dat het straks makkelijk is om te stikken. Je stof los van je andere pand. En je doet deze, hou je zo vast. En die twee speldjes moeten op elkaar komen. En je taillenaad hier ook. Zo, hier en hier. Deze haal je los van je stof en plaats hem weer terug. Deze moet straks in een punt gestikt worden. Het is je koepnaad. Koepnaden geven vorm aan je kledingstuk. En ik wil hem straks tot hier moet hij zijn. En wat ik dan doe is even nog zo moet hij komen. En deze halen we weer weg. Deze hebben we nu gekopieerd. Dat is één koepnaad. En nu andere koepnaad. We zijn nu met achterpand bezig van je rok. Weer hetzelfde op elkaar zetten. Je kopspelden en die ook. Oeps. We hadden de koepnaad op patroonpapier uitgeknipt. Dat is om het zichtbaar te houden. Maar stof knip je je koepnaden niet weg. En hier komt er ook nog eentje. Zo. En deze halen we weer weg. Dit is gewoon goed. Er komt nu al vorm in je achterpand. 2 koepnaden. Hier willen we ook die koepnaden zo gedaan hebben. Hier hou je hem vast. En deze ook. Die 2 komen op elkaar. Ja. Voel gewoon even dat die 2 op elkaar zitten. En je spelt hem vast. En deze. Hier heb je hem. En hier. En deze. Koepnaden. Achter is gedaan. Dit gaan we straks. Ik ga deze weghalen. Is beter te zien. Want dit gaan we straks stikken. Deze koepnaden. De zijnaden gaan we stikken. Nu doen we voorpand ook. Controleer het gewoon. Kan geen kwaad. Weer hier bij elkaar houden. Deze ook. En hier en hier. We hebben nu alle koepnaden overgenomen, vastgespeld. En we kunnen starten met stikken. Hetzelfde doe je ook met je voering. Voering en bovenstof, de middenachter naad nog niet stikken. Dat gaan we als laatste doen. Dan komen we straks weer terug. Heb ik uitgeprobeerd of het goed stikt. Ik wil ook mijn voering uitproberen. Plaats weer mijn stof
onder het voetje. En ik doe met het hendeltje hierachter, zet ik mijn voetje naar beneden. Die is vast. Dan doe ik met mijn handwiel naald naar beneden. Hou je draad wel in de gaten. Als die te kort is geknipt, ben je draad kwijt. Moet je weer gaan inrijgen. En dan gaat hij naar beneden met je handwiel. En dan kan je hem stikken. Even een paar steken vooruit. En dan wil je hem vastzetten. Druk hem naar beneden. En dan moet je weer met je voet deze vastzetten. En je kan weer stikken. En ik ga even zo controleren of die goed stikt. En deze zet ik dan weer even vast. En hij stikt ook. Even kijken hoor. Ja, ik vind hem netjes gestikt. Wat ik allereerst ga doen, is mijn voering stof stikken. Ik had net laten zien bij het spelden dat je stof rechts minder moet zijn. En waarom? Heeft te maken met de ruimte hier aan de rechterkant. Hier heb je alle ruimte en hier heb je maar een beperkte ruimte. Ik kies er altijd voor om een minste stof deze kant te hebben. Ik plaats mijn, hier heb ik alle spelden aan de andere kant weggehaald. Weer hetzelfde, je zet je voetje naar beneden, naald erin en een paar steken vooruit en een paar steken achteruit en we gaan stikken. En dit is mijn naad, stiklijn. Als je wilt kan je dit ook tekenen met stofkrijt. Dat mag u zelf doen. Ik ga het zo laten zien. Ik ga deze weghalen, want ik weet waar ik moet zijn. Ik zie hier ook een puntje. En ik ga hem zo. Trek niet te veel aan je stof. En ga weer verder. Ik ben nu met mijn zijnaad bezig van mijn voering. Weer weghalen. En zo. En hier weer even met je achteruitknopje, achteruit, weer vooruit om je draad vast te hechten. Hebben we die zo gedaan. Is gestikt. Draad altijd naar achter plaatsen. Wat je doet is weer stof onder je voetje. Hier met het hendeltje je voet naar beneden. Ik haal mijn eerste speld weg. Ik doe nu mijn naald erin. En ik steek een paar steken vooruit en een paar steken achteruit. En dan gaan we verder. En ik heb hier een naald, een speld gebruikt. Ik zie hem. Achterin. En hou gewoon je speldlijn aan. Tekenen mag. Oeps, die ben ik kwijt, maar ik zie hem gelukkig. En anders neem je even je meetlint en meet hem af op die 2,5 centimeter. Want zoveel naad hadden we gebruikt om te stikken. En deze heb je. Hoe snel. Het is omdat ik aan het uitleggen ben. Dit was heel snel, maar ik heb net even mijn achteruitknopje gebruikt om hem vast te hechten. En hier kan je draadje los snijden. En ik ga nu even laten zien hoe je de koepnaden gaat stikken. Dit is je koepnaad van je voorpand. Maakt niet uit, het stikken blijft hetzelfde. En plaats je, ik ben soms te snel, bij het weghalen van je stof, als je gestikt hebt, dan is het juist andersom.
eerst je naald naar boven en dan je voetje naar boven. En dan kan je stof weghalen. Ik ga het zo proberen te laten zien. Voetje naar beneden, dat is wanneer je gaat starten met stikken. En je naald ook naar beneden. Je speld haal je weg, want hij zit nu vast. En je stikt een paar steken vooruit en je gaat een paar steken achteruit. En dat is om je draad vast te hechten. En we willen zo'n lijntje erin gestikt hebben. Dus je gaat van breed naar helemaal smal toe. Hier moeten we zijn. Ik doe even als hulpmiddel hier nog een speldje vastzetten. Want ik moet hier zijn. Van hier moet ik daar naartoe gaan. En dat doe je in een vloeiende lijn stikken. En zo, en zo. En hier haal ik nu het speldje weg. En ik ga hier niet te veel stof. En hij is... Nu kan ik deze speld weghalen. Het kan hoor. Als je het voorzichtig doet, kan het. Weer deze vastzetten. Je draad vastzetten. En wat je nu doet, naald naar boven halen. En je voetje naar boven. En voorzichtig je draad zo even een beetje meehelpen met je handwiel. Niet bang zijn voor je naaimachine. Want jij bent degene die de naaimachine aan het bedienen is en niet andersom. Deze twee heb ik en dit is nu je koepnaad. Van breed naar helemaal smal hier. Als je dit hier zou eindigen, dan krijg je hier een plooitje. En dat wil je niet. Je wil dat dit gewoon mooi aansluit. Dit is dus binnenkant van je stof en zo ziet je koepnaad eruit. Zo. Ik laat nog één zien en dan kunt u zelf verder. En dan maak ik de andere koepnaden ook af. Kijk, ik wil deze gestikt hebben. Ik ga die weghalen. Mijn draad naar achteren toe. Mijn stof onderaan het voetje. Voetje naar beneden en je naald naar beneden. Speld weg en je gaat stikken. Een paar steken vooruit en een paar steken achteruit. En ik moet hier zijn. Weer als hulpmiddel een extra speld gebruiken. Dan weet je waar je moet zijn. En weer terug. En ik heb hem. Weer. En deze haal je weg. Knip je draadjes gelijk weg. Achteraf lijkt het veel meer werk te zijn. Deze weg. Dan hebben we nog meer koepnaden. Dus die mag u zelf gaan uitproberen. Ik maak deze ook af. Ik ga ook mijn bovenstof doen. Bovenstof ook hetzelfde. Je zijnaden kan je doen. Je kan je koepnaden ook alvast doen. Ga oefenen. Neem een goedkoop stof. Ga niet gelijk met een dure stof naaien als je beginnend bent. En ga het gewoon uitproberen. Ga achter die naaimachine zitten en probeer het uit. Dan haal je het uit je hoofd. Volgende keer hebben we alle onderdelen vastgestikt. Behalve je achternaad. Die laten we even los. En waarom? Dat laat ik u zien in de volgende tutorial. Want dan gaan we hem afwerken. En als het lukt om een band te plaatsen. Ik zie u dan weer de volgende keer. Blijf volgen. Dag.